Een van hen is André Pool, een 50-jarige werkloze heftruckchauffeur. Hij had al 4 jaar een uitkering en kan net rondkomen. Hier blijft helemaal niks over. Ik kan de rekeningen van die uitkering kan ik niet betalen. Dus het is elke maand verskipperen, dan weer even dit en dan weer even dat. Ja. Dus ja. Dus dan kom ik nog verder in de financiële problemen. Ja. Dus je soms wel steeds willen dat jou in de jarmoede zitten. Ja, eigenlijk wel, ja. Mensen die in zo'nzelfde positie zitten, willen soms ook nog wel eens naar criminele middelen grijpen. Kun je je dat voorstellen? Ik kan me dat trouwens voorstellen. Heel goed zelfs. En je wordt haast zo maakt om dat te doen. Om maar ergens in te breken of wat. Ja, dat zou ik zelf niet doen, maar ja, er zijn wel andere dingen die je kan doen. We troffen Paul Vreet al bij de voedselbank. Toen we een klant zochten die zijn verhaal doen woord. Maar toen was er zonder eten bij voort. Ja, 2 keer niet geweest, toen hak het in de rug. Toen kon ik niet komen. Dus dan houdt het op, dan moet je weer opnieuw in laten schrijven. Ja, dan moet ik me weer in mijn moek aankloppen, toch? Jood is het bij de voedselbank drok bij het uitdelen van de boodskippen. Al voor de opening zit er een regen. Ze kunnen de drokte nog correct doen. We staan een beetje meer onder spanning natuurlijk. We moeten meer materiaal binnenkrijgen, we moeten meer pakketten maken. Dus dat betekent ook dat we meer winkelacties hebben. We hebben wat meer steun van onze sponsors nodig. Maar we redden dus, we komen er nog in, jawel. Er is altijd verlet om meer. Er is altijd verlet om meer. We hebben wat meer gut nodig, we hebben ook wat meer vrijwilligers nodig natuurlijk. We hebben meer handen nodig. Om in aanmerking te komen voor help bij de voedselbank, mag je een eenpersoonshuishouden heeguit €180 in de maand oerhouden voor boodskippen. En daar vallen ik hield iets meer ZZP'ers onder. Dat groeit Sint-Wurg. Je zocht dat er meer mensen uitkomen. Maar er werken meer mensen voor ZZP'er maken vaak. Ik het dwong op dit moment. Dus die mensen die verliezen dan hun kansen en komen bij de voedselbank. De meeste klanten willen netwerkkenbaar in beeld. En de meesten die schamen zich er wel voor, want ja, het is mooi dat het er is, maar ik vind het wel triest dat het zo moet. Het is triest dat die verzending er is, Ja, dat het nederig is. Dat moet helemaal niet mogen. Ze moeten die armoede hier in Nederland maar eens wat aanpakken in plaats van miljoenen naar het buitenland te storten.